Is er een jongensdroom in vervulling gegaan? Ja, een jongensdroom is nog niet in vervulling gegaan. Ik heb natuurlijk 2 weken stage, mag hier lopen. En dan hoop ik daarna mijn jongensdroom te gaan waarmaken. Om een contract hier af te dwingen. En daar heb ik 2 weken de tijd voor en ik ga mijn best doen. Ja, als je 2 weken alles geeft, je hebt 2 mooie oefenwedstrijden. Dus ja, daar moet ik me gewoon sowieso laten zien. En dan misschien een paar minuten bij Feyenoord dat ik dan nog wat leuks kan doen. En ja, en dan is 2 weken wel voldoende, toch? Dan hebben ze wel een goed beeld van mij, denk ik. Ik denk als ik mijn kwaliteiten gewoon laat spreken, dus gewoon van alle hoeken en standen schieten. En mijn schot is wel een wapen. Dus als ik die gewoon deze 2 weken laat zien, dan ga ik er wel vanuit dat ik een contractje kan afdwingen. Je had het wel een beetje verwacht volgens mij. Want als ik jouw uitspraken wat lees in die paar, denk ik, ja, er komt wel iets. Ja, verwacht had ik het niet natuurlijk. Ik ben een Leeuwarden, ik heb mijn mondje heb ik wel openstaan. Maar als je 36 maakt, dan moet een club als Cambuur moet dan toch wel denk ik de ogen open doen en toch uitnodigen. Zo dacht ik eraan. En het bleef maar stil en het bleef maar stil. En op een gegeven moment na de competitie maakte ik er nog 3 en toen kwam toch wel het belletje van Henk. Dus, Henk belde jou. ja, hij zei dat hij mij ging helpen en dat ik deze 2 weken gewoon mezelf moet zijn. Ja. Niet te zenuwachtig. Het zijn ook maar gewoon normale jongens. Dus hij heeft gewoon gezegd dat ik mezelf moet zijn en mijn eigen ding moet doen en voor de rest niet zoveel. Eerste training gehad, hoe beviel het? Ja, lekker. Ik was natuurlijk altijd een lui spits geweest bij Harkema. Nu wordt er wat anders van je verwacht, dus nu moet je. En om de eerste training lekker rustig aan met positiespel, een beetje druk zetten, dus was wel heerlijk.